niets meer te zeggen, mich niets meer uit te leggen, want ik zijn aan die nagen, dat is te spieten. Voorbij gaan al die jaren, dat we samen waren, maar iedereen maakt ook wel eens een fout. Als iemand van die geldt, dan is het goed in het leven. Als iemand van die geldt, en is het nummer maar op, niks geven. Ja, die had mich verlaten, weer keer nu oren praten, maar ik ben blij dat die terug bij mij bent. De heeft mich wel bedrogen, en hier niks voor gelogen, maar nog zeggen mij dan 100 jaar.